belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De vertegenwoordigers van de Curaçaose huisartsenvereniging hebben onlangs overleg gevoerd met het ministerie van Gezondheid, Natuur en Milieu over de oprichting van een huisartsenpost. Dat is een wens van de huisartsen, maar het ministerie heeft er volgens hen te weinig aan gedaan in de afgelopen periode. Nu lijkt zo'n huisartsenpost er toch te komen. De richtdatum is maart 2023, zegt de woordvoerder van de huisartsenvereniging, mevrouw Sabine Antonio, vandaag in de Extra. Door middel van een huisartsenpost hopen de huisartsen betere zorg aan de bevolking te kunnen geven. De APVO, de grootste vakbond van Curaçao, is uit het blok van 6 gestapt. Dat is een samenwerkingsverband van verschillende vakbonden die samen strijden tegen de 12,5% korting op de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren. Wegens verschil van inzicht heeft George Hernandez namens APVO gezegd dat zij niet langer optrekken met de andere 5 vakbonden. Het werk van de vakbonden die gezamenlijk strijden tegen de korting van 12,5% op de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren gaat gewoon door. Dat zegt voorzitter van de vakbond SAP, Amadou Vieltjes, vandaag in de Extra. Hij reageert op het vertrek van de APVO uit het blok van 6, maar volgens hem gaat het werk gewoon door en zijn er ook goede vooruitzichten dat uiteindelijk de ambtenaren niet te maken krijgen met die 12,5% korting. Een groep manifestanten is afgelopen zondag in Marchena bijeengekomen om te demonstreren voor de vrijlating van 3 Curaçaoënaars die al bijna een jaar vastzitten in Venezuela. De demonstranten riepen onder meer de Nederlandse minister van Buitenlandse Zaken Wopke Hoekstra op om meer werk te verrichten om de 3 vrij te krijgen. Volgens de manifestanten zitten de 3 onterecht vast en wordt er vanuit het Koninkrijk te weinig gedaan om hen vrij te krijgen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você quer cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento como te comini abo. Parlementariër Steven Martina heeft vragen gesteld over het vrachtschip Colon. Dat heeft 600.000 vaten olie naar Bullenbaai gebracht, maar de afkomst van de olie is nog onduidelijk. Het zou zelfs kunnen zijn dat de afkomst van het schip Curaçao in internationaal politieke problemen brengt. Martina wil vooral duidelijkheid over de situatie en vindt het te betreuren dat de overheid tot nu toe in alle toonaarden zwijgt over het schip. Afgelopen zaterdag zijn veel kinderen afgekomen bij Tabouche op de Caracasbaai voor de aankomst van Sinterklaas en zijn pieten. Pieten waren te zien in alle kleuren van de regenboog en daarna werd er gevoetbald tussen een elftal van pieten tegen talentvolle spelers in het SDK. De bijeenkomst verliep zonder incidenten en met heel veel blije kindergezichten. Een team van Omroep Zwart is de afgelopen periode op Curaçao geweest om een documentaire te maken over honkbal op Curaçao en vooral het feit dat honkballers vanuit Curaçao wereldwijd enorm populair zijn en vooral het enorm goed doen. We spraken met Safi Grauw. Hij is regisseur voor de documentaire die de naam heeft gekregen Home Run Curaçao. Hij legt uit wat het doel is van de documentaire. Ik ben meer dan tevreden over de opnames. Ik heb eigenlijk vanuit mezelf altijd al gepredikt in Nederland van de Caribbean, de kleurencombinaties, de mensen. Dus eigenlijk alles waar wij onze camera op richten, had al een soort van mooi kleurenpalet. En nou ja, wat we hebben gehaald, de verhalen die we hebben gehaald, de dingen waar we achter zijn gekomen, de trots, het talent, de humbleness van het talent, de humbleness van al die sterren.
Baseball Week, barbecuen bij Hensley Meulens thuis. Ja, hoe kan je niet blij zijn, zeg maar. Met wat je allemaal hebt gekregen van al die mensen. En die ook zo allemaal gewoon open waren naar ons en onze crew. En met hun verhaal, gewoon hun verhaal op tafel legden voor ons. Want het is iets heel bijzonders. Het is wereldwijd bijzonder. Hè? Hoeveel goede honkballers we hier hebben. Kijk maar naar de MLB, hoeveel er eraan meedoen. Ja. Maar wat was zeg maar de kern? Wat is de kern van de documentaire? Kunnen we nu zien waar het geheim is? Of kunnen we zien hoe groot honkbal op Curaçao is? Je ziet het allebei. De kern van die documentaire is dat er een community aan mensen onwijs begaan is met deze sport. En wat ik in ieder geval, kijk, ik moet nog editen. We moeten nog de edit in en het verhaal helemaal gaan uitpluizen en ontrafelen. Maar wat ik voel, is een onwijs meegaande community. Die humble is, maar tegelijkertijd ook heel duidelijk weet wat hij wil binnen het honkbal. Die zich aanpast. Want Curaçao is een klein eiland en die mensen, de talenten, die blijven niet hier. Die gaan naar een veel groter en groffer speelveld. Ja. En die passen zich aan. En ik zie gewoon, tot nu toe zie ik een community die meeveert met whatever. Wat je ook naar ze gooit, ze gaan gewoon mee daarin. Een hele sterke community. Echt. En sportieve. Een hele sterke, sportieve, meegaande en humble community. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.